Oorhoes. Zeejocht kroept over de marmeren tegels en ik ger het zalf in de loert van me. Maar vind geen treest in de drieën dat hij de touw om de varpoorten van de keel bindt en loept. Vikingen in galjoenen, met wanden op de kop en jitten je appels in de kiel, de dij invarren. Elke nien had het praat opsparren deze morgen, in een stad die zwaaiend een grote vinger opstekt en mij sarom ziek helje lid. Niemand bespreekt het skeel met de baas of het slippeke met de stewardess opstreten, als shotter je de moskjes lieke fel als de moskjes in Jorwer. Elke stap is een uw te bek als ik Gods banen verlid, de treppen en onderen tan neem en hol houd, jonken een bonkerak, een stap van Sietendoch, de sedimenten efter perplex bewonderingen. Selvies meisje bij een runistien, de vinger glieden lid over de granieten taal. Idioot eis dat mij in nien het spuitmoelsje van de injecteur in het zink komt, die in mijn beddegroen ex ook een rustige huddelin loept.